Vakantieparken goed bezet tijdens feestdagen. Het is donderdag 24 december. Dit is Zeeland Nu. Nederlanders vullen de bungalows. Zeeland krijgt 2 priklocaties. En vlak voor kerst toch nog thuis. Goedenavond. Buitenlandse gasten zijn er niet of nauwelijks in de provincie, maar Nederlandse gasten meer dan ooit. Ondanks de strenge lockdown hebben de vakantieparken niet te klagen over hun bezetting. Veel Nederlanders willen er kennelijk toch even tussenuit. Het zwembad is dicht en ook de horeca op het park blijft gesloten. Activiteiten voor kinderen zijn er ook nauwelijks. Toch weerhoudt dat er mensen niet van om de feestdagen door te brengen in een huisje. Van de zomer hebben we ook nog gecanceld eigenlijk. En we zijn er echt aan toe. We wilden gewoon heel even eruit. En dat dachten meer mensen. Want over het algemeen hebben de Zeeuwse parken niet te klagen over de bezetting rond de feestdagen. De bezetting is eigenlijk uitstekend. Dus we hebben nog veel boekingen binnengekregen met de kerst. Dus we zitten nagenoeg vol, op 75%. We hadden, voordat de nieuwe maatregelen werden afgekondigd, was er nog 100%. Nou, dat is inderdaad nu terug naar 70, 80. In het voorjaar tijdens de intelligente lockdown moesten de Zeeuwse vakantieparken nog 6 weken dicht. Nu tijdens deze harde lockdown mogen ze open blijven en daar zijn ze heel blij mee. Het enige wat ze dit jaar missen zijn de buitenlandse gasten. Met name omdat de Duitsers en de Belgen niet meer mogen komen of in quarantaine moeten. Het is eigenlijk continu naar een persconferentie of veranderingen inderdaad moeten we gelijk schakelen. Dus dan merk je meteen bij de contactcenters inderdaad dat het enorm druk wordt met omboekingen, annuleringen, vouchers. Om mensen inderdaad of op andere parken weer te plaatsen of inderdaad om te boeken naar een ander moment. Peter en Maaike verblijven met hun 3 dochters een weekje op het vakantiepark Landal Portgreven in Brouwershaven. Ondanks dat er door de lockdown weinig te doen is, vermaken ze zich prima. Het meeste wat we doen is eigenlijk zijn we hier in het huisje, met name ook het knutselen wat ze nu aan het doen zijn. Wandelen en eigenlijk gewoon lekkere dingen eten. Om de gasten te vermaken bieden de meeste parken iets extra's aan. Wij proberen ons nu met name te richten op nog meer de gastbeleving. Door inderdaad gratis wifi aan te bieden, daar waar mogelijk inderdaad de bedden op te maken. Wat we binnenkort hebben is een virtuele bingo waar ze aan deel kunnen nemen vanuit hun bungalow. Knutselpakketten bieden wij aan, maar je kan bijvoorbeeld ook een escape room box huren. Ja, dan kun je inderdaad gewoon gezellig met je gezin 's avonds een escape room maken van je bungalow. Ja, je kunt alles krijgen. Je kunt het eten binnen laten krijgen, bezorgen, alles kan. Dus ja, dat is gewoon top. Hoe zien de kerstdagen eruit? Wat wordt er gegeten? Wordt er gegourmet? Of? We gaan gourmetten. We willen ook nog een rosbriefje gaan braden, als het lukt. We hopen dat het gaat lukken. Je weet natuurlijk nooit. Maar ja, met name veel leuke dingen. Lekker ontbijten, 's ochtends met verse broodjes en zo. En dat is gewoon super. Nou, fijne feestdagen. Ja, hetzelfde. Dankjewel. De vaccinatiecampagne tegen het coronavirus gaat in Zeeland op 18 januari van start. En onze provincie is de enige regio met niet 1, maar 2 priklocaties. Terneuzen en Goes. Dat komt door de grootte van de provincie en zo hoeft niemand de tunnel door voor een prik. Je kunt straks terecht bij ziekenhuis Zorgzaam of in de Zeelandhallen. Zorgmedewerkers zijn de eerste die een vaccin krijgen. En ondertussen blijft het aantal nieuwe besmettingen onverminderd hoog. Sinds gisteren zijn er weer 212 nieuwe gevallen vastgesteld. Ook meldt het RIVM 1 nieuwe ziekenhuisopname en 1 sterfgeval. Allebei inwoners van de gemeente Terneuzen. Sneeuw in Hoek. Niet echt natuurlijk, maar het gaf wel sfeer in de kerstdrive-in. Klanten van de slager en de supermarkt konden hier hun bestelde boodschappen afhalen. En daar maakten zo'n 400 klanten gretig gebruik van. Ja, ik vind het fantastisch. Vorig jaar deed ze het voor de slagerij in het klein. Maar ja, toen was corona niet op visite. Dus nu, ik vind het mooi ingericht. Goed gedaan. Vlissingen is 4 winkels rijker. Nou ja, winkels, het zijn eigenlijk kijkdozen. Etalages uit vervlogen tijden. Het was meer een magazijn met haar halve luxeflex naar beneden. En het nodigde echt uit om er iets moois van te maken. En zo geschiedde. En de Kerkstraat werd gelijk een stuk aantrekkelijker.
Het winkelend publiek, dat die dus op een gegeven moment toch kunnen zeggen, nou, we gaan toch dat straatje door en dat er gewoon iets te zien is. Er zijn echt mensen die denken dat de taarten te koop zijn. En laatst waren er 2 dames die voor de deur stonden en tegen elkaar zeiden, nee, laten we het nou niet doen, want we hebben al gesnoept. Het was een roerig jaar voor velen, maar zeker ook voor Jan Lonink. De burgemeester van Terneuzen is als voorzitter van de veiligheidsregio ook verantwoordelijk voor het coronabeleid in Zeeland. Volgend jaar mei gaat hij met pensioen, maar nu blijkt dat hij dit jaar op het punt heeft gestaan om eerder te stoppen. Bij het Landelijke Veiligheidsberaad in Utrecht blikken we met hem terug. Ik heb even op het punt gestaan om te zeggen, ja, dit is niet meer verantwoord. Voor mezelf niet, maar voor mijn vrouw niet. Wanneer was dat punt? Augustus, september. En we hadden ook een aantal afwegingen had ik te maken op medisch gebied. En toen heb ik toch gedacht, ja nee, ik had al aangekondigd, ik stop op 1 mei. Vind ik dat nu bevredigend om eruit te stappen? Toen heb ik gedacht, nou als ik kan, dan ga ik er tegenaan. Hij is een bestuurder in crisistijd, Jan Lonink. Niet alleen burgemeester van de grootste gemeente van Zeeland, maar ook voorzitter van de Zeeuwse veiligheidsregio. En dat vroeg dit jaar extra veel, soms misschien zelfs te veel. Persoonlijk heb ik ook tegenslag gehad, fysieke tegenslag, en dat maakte het zwaar. Mensen zeiden het zelfs als ze mij gezien hadden bij jullie van, wat is er met Jan? Zeiden ze dan tegen mevrouw of tegen mij, wat is er aan de hand? En ze dachten dat dat stress was. Dat was het wellicht ook. Maar het was ook wel iets aan de hand waardoor ik heel veel afgevallen ben in een korte tijd. Maar dat is weer goed. En dus ging hij door, al ging dat niet zonder slag of stoot. Besluiten moeten nemen die mensen direct raken, raakten ook hem. Je ligt er wakker van. Omdat je weet wat voor gevolgen het heeft. Die anderen in hun inkomen of in hun armoede, werkloosheid zelfs misschien, kan treffen. Die zijn er. Sommigen zien hun zaak, die ze misschien in 20 jaar opgebouwd hebben, privévermogen zien ze kapot gaan. En dat raakt hard. En dat raakt ook u? Ja, ik ben juist de samenleving ingestapt, of in dit werk, ook niet om mensen te kunnen helpen, vooruit te helpen. En hier zie je dat dit negatieve consequenties had. Nou, en dat raakt je. Lonink kijkt terug op een roerig jaar, maar wel met een zekere dankbaarheid. Vanwege de Zeeuwen die zich volgens hem al met al goed aan de maatregelen hebben gehouden. We hebben in het begin moeilijke keuzes moeten maken, want we hebben weinig ziekenhuiscapaciteit. We hebben relatief weinig huisartsinfo tot het gebied. En daar hebben we gezegd, we moeten nu knijpen, maar dat is goed gegaan. Dus dank aan de Zeeuwen ook? Ja, dank aan de Zeeuwen. En ook trots op de Zeeuwen. Het was een grijze dag met af en toe flinke buien. Dat blijft vanavond en vannacht ook zo. Ja, en dan morgen, kerst, geen witte uiteraard. Wel een beetje een grijze, maar het wordt niet zo nat als vandaag. Er staat minder wind en er zijn meer opklaringen. Het was nog even heel erg spannend, maar hij is op tijd thuis voor kerst. Vrachtwagenchauffeur Dave de Jonge uit Zierikzee. Zoals veel chauffeurs stond hij vast in Groot-Brittannië door dat gemuteerde coronavirus. Maar het inreisverbod werd opgeheven, de jongen kon de boot op en vanmiddag parkeerde hij zijn vrachtwagen bij zijn werkgever in Nisse. Goedemiddag. Goedemiddag. Terug op vertrouwd terrein. Gelukkig wel. Blij om weer thuis te zijn? Ja, best wel. Best wel. Gelukkig mooi op tijd. Zo net voor de kerst. Dus, Was je bang dat je het niet zou halen? Een beetje wel, ja. Totdat ik eigenlijk dinsdag, eind de middag de bevestiging kreeg dat ik de boot kon halen. Toen had ik wel zoiets van, het gaat lukken. Hey, en de grote vraag nu, wat ga je doen met kerst? Gezellig met de familie, voor zover het kan dan. En gewoon lekker eten en cadeautjes. Ga ervan genieten, zou ik zeggen. Ja, dankjewel. Ja, vlak voor kerstavond. Het lijkt all you need is love wel. En dan heb ik nog iets hartverwarmends voor u aan het einde van deze uitzending. Zingende IC-medewerkers van het ADRZ. Gepost op Facebook. Privéconcertjes voor de coronapatiënten in het ziekenhuis in Goes. Ik wens u alvast hele fijne kerstdagen, ondanks alle strenge regels.